Mijn naam is Jeroen. Ik werk nu al ongeveer 12 jaar bij de IND. Momenteel ben ik senior hoor- en beslismedewerker hier in Ter Apel. Ik ben er eigenlijk een beetje ingerold. Tijdens mijn studie had ik tijd over. Toen ben ik hier op de administratieve afdeling gaan werken. En zo ben ik steeds een stapje verder gegroeid, omdat mijn interesse toch wel bleef groeien in het onderwerp. Het is echt best wel lastig werk. Ja, want er zijn zoveel verschillende landen in de wereld. Je moet voor elk land eigenlijk een beetje weten wat er aan de hand is. En je moet ook op alle soorten onderwerpen kunnen inspringen. Je moet met iemand kunnen praten die mishandeld is in het eigen land. Iemand die misschien een ander geloof aanhangt. Je moet overal wel wat van weten en overal de goede vragen bij weten te vinden. Er komt hier iemand bij ons die wil een asielaanvraag indienen. En tijdens een nader gehoor dan gaan wij vragen wat de reden is waarom iemand uit het eigen land vertrokken is. Eerst krijgt iemand de kans om zelf in eigen woorden die reden te vertellen. En daarna gaan wij in gesprek om het echt helemaal duidelijk te krijgen wat er precies gebeurd is. De gesprekken kunnen ook wel eens sneller gaan. Als sommige mensen die hebben weinig redenen om te vertrekken, die kan je bijvoorbeeld in een halve dag. Maar er zijn ook mensen die bijvoorbeeld tot de LHBTI-gemeenschap behoren, die willen nog wel eens 2 dagen duren. Omdat we echt een heel uitgebreid beleid hebben waar we aan moeten voldoen. We moeten heel veel vragen stellen over hun beleving vooral, hoe ze dat persoonlijk ervaren hebben. En dat is voor zowel degene die het gehoor afneemt als degene die vertelt best wel intensief. Dus daarom nemen we daar vaak 2 dagen de tijd voor. Na het nadergehoor gaat de persoon eerst naar de advocaat. Die bespreken samen het nadergehoor door. En dan kunnen ze zogenaamde correcties en aanvullingen indienen om het gehoor toch compleet te maken of wat verwarring weg te nemen. Een dag later, dan is de eerste dag voor een beslismedewerker. Die gaat dan het hele dossier bekijken. En die maakt een eerste besluit. Komt iemand wel of niet in aanmerking voor een vergunning? Zo ja, dan krijgt diegene meteen een vergunning. Zo nee, dan gaat die persoon weer naar de advocaat. Mogen ze reageren op het voorgenomen besluit. En daarna volgt pas het definitieve besluit. Wij stellen de vreemdeling in staat om zijn of haar verhaal goed te vertellen. Maar er wordt ook een zekere inspanning van ons verwacht. Maar wij kunnen niet het invullen voor de vreemdeling. Dus wij weten misschien wel dat er voor een land een bepaald beleid is dat die mensen gevaar lopen. Maar als iemand dat zelf niet aanvoert, kan ik daar ook niks mee. Terwijl je misschien wel het onderbuikgevoel hebt van, hey, er speelt wat meer. Maar als diegene daar niet mee komt, dan kan je dat ook niet beoordelen. En dat maakt het soms wel lastig. Sommige mensen schamen zich wel voor hun relaas. Het komt wel eens voor dat mensen tot de LHBTI-gemeenschap behoren. En in heel veel landen is dat natuurlijk gewoon taboe. En dan kan ik me goed voorstellen dat het best wel moeilijk is om in zo'n best wel stressvolle setting met de IND-medewerker daarover te vertellen. Want in principe geef je dan je hele persoon bloot. En dat geven mensen ook wel regelmatig aan dat ze dat moeilijk vinden om daarover te praten. En als mensen emotioneel worden, dan is het vaak wel mijn eerste stap om eerst even te wachten. Eerst gewoon iemand even te laten uithuilen, even de tijd te geven. En dan vraag ik het aan die persoon zelf, van joh, wat heb je van mij nodig om dit gesprek gewoon goed te kunnen voortzetten? Ik kan dat niet voor iemand invullen. Vandaar dat ik het dan zelf altijd even navraag bij diegene. Het is wel belangrijk om een beetje in te kunnen leven in de wereld van de vreemdeling. Maar je kan niet tijdens een gehoor ook emotioneel raken. Je moet gewoon professioneel blijven. Maar je moet wel iemand de kans geven om ook even emotioneel bij te komen, even bij te tanken. Als je echt de verhalen heel erg aantrekt, dan is het denk ik voor jou emotioneel ook te belastend. Recent heb ik nog op een zaak beslist, die vond ik op zich wel lastig. Dat ging om een minderjarige jongen. En bij een minderjarige, daar kan je sowieso minder verwachten van iemand zijn verklaringen. Iemand die is nog heel jong als die uit het land vertrekt. Dus dan is vooral de vraag van ja, wat mag ik wel van iemand verwachten, wat hij over zijn probleem kan vertellen en wat niet. Uiteindelijk kwam ik tot de conclusie dat het gewoon niet genoeg was wat hij had verteld. Maar je moet wel in je besluit die afweging laten zien. Dat je rekening hebt gehouden met iemands leeftijd. Je politieke overtuiging doet er eigenlijk totaal niet toe in dit werk. We hebben gewoon beleid. Dat beleid, daar moet je naar handelen. En dan maakt het niet uit of je een linkse of rechtse voorkeur hebt. En stel dat u teruggaat naar Algerije. Wat gebeurt er dan met u? Nog een moord. En waarom denkt u dat u zal sterven in Algerije? متأكد لاحظ رحنا في البلاد دي دفنك ويدير لك قبر دوف أصاد ما كاش ليش بخبرك سيرتو بلاد نحنا قب بحاير وسحاير بسببي أنا بسبب هذاك الشيء تحطمت كلش حاجة أنا حياتي وتحطمت أنا كنت إنسان ناجح في البلاد. We beoordelen het hele dossier als we een besluit nemen op een aanvraag.
Daar hoort ook bij wat iemand al in Nederland of in Europa heeft gedaan. Als iemand bijvoorbeeld jarenlang in Europa verblijft, is dat misschien een teken dat iemand geen behoefte heeft aan een asielvergunning. Maar we zien ook in Nederland mensen die zich niet aan de geldende regels houden, die op de opvang overlast veroorzaken of die winkeldiefstallen plegen. Dat wordt ook in een besluit meegewogen dat je niet houdt aan de normen hier in Nederland. Dat je daardoor misschien geen behoefte hebt aan een asielvergunning. Ik heb een tijdje terug iemand in een gesprek gehad. Die was nog maar kort in Nederland. Die stond bekend als overlastgever bij de opvang van het COA. In het gesprek merkte ik daar helemaal niks van. Dat is ook eigenlijk wel kenmerkend, want de mensen hebben ons, de IND, nodig. Want uiteindelijk zijn zij gebaat met een goed resultaat. Maar uiteindelijk krijgt hij wel een afwijzing, ook onder de mom van, ja, je hebt je hier in Nederland misdragen. Overmorgen kunt u een eerste besluit verwachten. De Algerijn krijgt te horen dat zijn asielverzoek wordt afgewezen en dat hij Nederland moet verlaten. Het COA deelt hun informatie met ons en ook andere ketenpartners zoals de vreemdelingenpolitie of de marechaussee. Die zulke signalen wisselen we allemaal onderling uit. Ja, je kan niet iedereen toelaten, maar je kan ook niet iedereen afwijzen. Je moet gewoon zorgvuldig naar elke aanvraag kijken. En uiteindelijk is het gewoon de vraag, loopt iemand bij terugkeer naar het eigen land gevaar? Zo ja, dan komt iemand in aanmerking voor een vergunning. Zo niet, dan niet.